Bij de eerste help in het MCL in Ljouwert komen alle jaren een paar duizend bij mij verwondings binnen. Er wordt altijd een vregen wat er aan de hand is, maar in gewoon gevallen komt de dokter er net achter. Kinderen komen niet binnen met de vraag van, goh, ik ben mishandeld, help mij. Dat is niet zo. En kinderen komen binnen met ouders die zich vaak ook slachtoffer en dader voelen. En daardoor het ook niet makkelijk zeggen. En vaak wordt het ook verborgen gehouden. Er is een speciaal protocol om gevallen van binnenmishandeling te ontdekken. Het personeel wordt erop traind om te zien wat er achter een brutsen pols of een blauwe eeg zit. Ouden beziek je vaak met verlegjes eronder uit te komen. Ik herinner mezelf een kind wat kwam met een brandwond van de voet, waarbij de voet als het ware als een sok verbrand leek. En de vader zei, ja, er is water overheen gekomen. Nou, als er water over iets heen komt, dan is het meestal een ovale vorm. En dit was duidelijk te zien dat het kind een voet in een heet water had, dat iemand het voet in het heet water had gehouden. Een Perilien had het MCL onderzoek die naar binnenmishandeling. Daaruit die blikken dat 6% van de verwoende bijen mishandelen wie, wilst het ziekenhuis het net terug hier. Ja, dat wil je natuurlijk niet. Je wilt elk kind wat mishandeld wordt, wil je helpen om te zorgen dat het niet weer gebeurt. Want we weten dat mishandeling vaak van kwaad tot erger wordt. Als het begint met een klap, kan het later veel harder slagen en veel meer slagen worden. Dus dat wil je voorkomen. Dus het is ontzettend spijtig en het is ook zo, we maken het af en toe mee, dat je dan hoort dat een kind toch mishandeld werd. En ja, daar zit je met elkaar na te gaan. Hoe hadden we dat kunnen voorkomen? Hoe hadden we dat kunnen merken? Ja, en dan probeer je daarvan te leren voor de volgende keer.